Belg die dan Noorwegen woont, die stuurt een filmpje. En dan kunnen we kijken van, is het iets? Ja, en als ze zeggen van, we vinden wel iets, dan komt hij maar brengen. Dus zo hebben we de laatste Vanuit 200 Noorwegen? gedaan. Ja. Ja goed, hij moet ook vaak naar zijn ouders hier in België, dus hij komt wel in de buurt. Hè. Als hij op doorreis is. Ja. Hey, en jij zat vroeger altijd in de paarden. Jij fokte ook? Nee, ik deed dressuur rijden. Ik heb ook een aantal jaren in Weert op de IJzeren Man. Dat is een hele grote spring- en dressuurstal heb ik gewerkt. En heel veel wedstrijden, ook op vrij hoog niveau. Maar op een gegeven moment, ja, dan word je een keer 60 en dan je moet toch een keer stoppen. Of het dan 60 of 70 is, dan maakt het bijna niet zoveel uit. Ik heb een toptijd heb ik toch al lang gehad. En als je nou op die wedstrijden gaat met die border collies, je bent gewoon een weekend kan je weg. Hè? Dan ben je vrijdag, zaterdag, zondag kan je eventueel op pad als je wil. Ja. Maar als je paard hebt, moet je altijd zorgen, dan moet iemand op stal zijn, die moet verzorgen, binnen buiten doen. Nou hebben we alles een beetje thuis veranderd. De dressuurbak waar we altijd trainen, die is weg. Een weiland van gemaakt, gaas ermee de schaap die kan snappen en ook een mooie, nog een jaar of 10, 12 deze hobby doen. En hoe lang kennen jullie elkaar? Ja? Wij? Nou, ik denk dat wij al... 35. Had het ook iets met beestjes te maken, waardoor jullie elkaar leerden kennen? Ja. Paarden. De paarden? Ja. Hij zat in de dressuur, neem ik aan? Ja, en ik ook. Oh ja, oké. Ja. Dus je hebt ook een paardenverleden. Ja, ook. Van jongs af aan. Opgegroeid op een boerderij? Ja, thuis met paarden, ponies. En allerlei soorten beesten. Oké. En was dat op een evenement dat jullie elkaar ontmoetten? Ja, in Haps bij een manege. Dus toen probeerde een vriend van Jan probeerde ons te koppelen. Kijk. Ja, en toen later in de discotheek. Nee, het het was niet meteen. Nee? En toen in de discotheek in Dansingbos, daar ging iedereen hierheen in de regio. Waar wij vandaan komen, en daar kwamen we weer bij elkaar uit. Door dezelfde vriend. Oké. Ja. Dus die nam zijn taak als koppelbaas serieus? Ja, had je ook heel goed gedaan. Ja. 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 Is dat nog steeds een vriend? Nou, we zien de laatste tijd weinig. Oké. Ja, niet omdat er iets gebeurd is, maar het zijn een beetje uit elkaar gegroeid. Oh. Maar ja, Hij woont wel verder weg. En, maar je blijft hem natuurlijk wel eeuwig dankbaar. ja. Hey, en ja, hij vertelde het net, je bent door een wesp gestoken. Ja, eergisteren. 's Morgens in het donker om 6:50. In het donker? Ja, bij de achterdeur zaten 2 wespen tegen de buitenkant aan. En ja, ik wou naar binnen en in één keer, ik voelde een steek en dat deed toch zozeer. Maar ik ben gewoon gaan werken en toen viel het allemaal wel mee. En ik ben vrijdagmorgen opgestaan en zo'n oog. Oh. Ja. Het ziet er nu eigenlijk alweer best redelijk goed uit. Het is een beetje gezakt, ja. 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 Door een wesp en dan ook nog ja, op je oog of net eronder? Daarboven. Daarboven. Ja. Je hebt Joe nou opgeborgen. Betekent dat dat het erop zit? Ja. Nee, we moeten de schapen nog even eruit laten daar. Die opgesloten zitten. Oké. Dus Ik kan even met Let even doen als jullie dat willen zien. Dan nog een hondje erbij. Ik zal Let even... Ja! Hoe Helemaal wel leuk. Wat? Ja, jullie. Oh, ja, want wij jullie zijn fan van kijkers. jullie programma. Oh! En al een keer bij mijn oom en tante geweest in Milsbeek met de Haas, familie de Haas, met die oude auto's, met die oude vrachtwagens. Jullie kwamen aanlopen. Hadden die niet een evenement ja, de ding? Haas, Ja, verhuur. ja. En mijn oom en tante. En wat leuk. ja, jullie waren daar binnen met die, je heeft allemaal die oude auto's, vrachtwagens. Ja. En bij de ingang al zo'n stenen hond. En ze hadden zelf ook nog een border collie. En nu hebben ze een beagle. Ze hadden buiten een leuk zitje, Ja. overkappingje. Ja. Ja. Was dat niet in coronatijd? Ja, dat zou kunnen, dat is nog niet zo lang geleden. En hoe heet deze? Let. LED. Dit Ja. is Let. Waarom heet die LED? Nou, eigenlijk Omdat heet die licht geeft in het donker? Nee, in Aladdin. Engeland hebben ze een soort, ja, hoe moet ik dat zeggen, een fokkersnaam erbij. Oké. Eigenlijk zijn volledige naam is Glen Igors Let. En de fokker had al zijn honden voorvoegsel Glen Igors. Oké. En Let is 2 jaar. We zijn nu pas een beetje begonnen met de echte wedstrijden. Dat doet hij heel goed. Hij heeft nu 4 wedstrijden met elkaar gewonnen, dus ik ben er wel blij mee. Ja.
Dus dit is jullie prize-winning... Nou, ik heb nog eentje die is 3,5 nou. Dat is eigenlijk mijn allerbeste hond. Daar hebben we in het voorjaar ook de Europese kampioenschap voor jonge honden meegedaan in België. En daar waren we 22e van de 148. Maar de top 10 bestaat eigenlijk uit mensen uit Ierland en Engeland. Daar kom je niet tussen. Want ja, die hebben gewoon 5, 6 van dat soort honden liggen. Die pakken de beste eruit. Dus daar kunnen we als hobbymensen echt niet tegen tippen tegen die mensen. Is dat oneerlijk? Nee. Of is dat gewoon Nee, zoals het is? Het is hun beroep en het is onze hobby. En als wij daar in de buurt van kunnen komen. We zijn eigenlijk met de insteek naar de kampioenschap gegaan van bij de eerste 50, vinden we wel knap. En uiteindelijk is het nog... Dan word je 22e. Ja, heel blij mee. Maar dat vind ik echt de fijnste en de beste hond die we gehad hebben. Of nog hebben. Die van 3,5? Ja. Hoe heet die? Kirby Bruce. Kirby Bruce. Ja. Dus dat is Bruce van Kirby. Precies. Kijk. En Kirby is toevallig die jongen uit België. Ah, Die heeft hem gefokt. oké. Kerf. Ben de kerf. Ja. En hoe heet Joe dan eigenlijk? Beetwood Joe. Klinkt als Ja, een revolverheld ja, uit het Wilde Westen. Fastest gun in the West. Ja. Hey, en mag je nou als vreemde, mag je ze dan aaien of hebben jullie dat liever niet? Je mag altijd aaien. Nee, het zou... Als ze het vragen van tevoren vind ik het best. Dit is wel een beetje een hondje, slecht gesocialiseerd. Dat wil zeggen, in het begin hebben ze overal bang van mensen en fietsers en dat soort dingen. Ja. Maar nou, hij is trouwens ook een beetje inkennig. Ja, hij is helemaal niet, Nee. hij negeert mij gewoon. Want Joe is veel vrijer en Broes ook. En Lette, die heeft volgens mij, die wil gewoon aan het werk. Ja. Die is nou die kudde aan het inschatten en dan kijk je Ja, even dus over kijken zijn... waar ze staat en Ja. dan moet ik hem weg gaan sturen en haalt hij ze op en dan halen we die andere even eruit. Nou, Dat zullen we even gaan doen voor jullie. Ja, top. Hij denkt ook van, waarom staat er daar eentje... Ja, die had je ook al gezien. Ja, maar hij is toch alleen maar met de schapen bezig. Jullie hebben dat hij rechtsom gaat of linksom moet gaan halen. Jullie mogen het zeggen. Wil je links of rechtsom? Maakt me niks uit. Dan zullen we Nee. rechtsom doen. Linksom of rechtsom? Wij vinden het... Kijk nou toch. Nieuw. Dit is een mooi schouwspel. Went dit ooit voor jou? Zoiets? Ja, wennen, maar het is toch iedere keer weer uitdagend. Hè? Zeker op een wedstrijd. Dan is het andere locatie, andere schapen. Ze hebben een poosje in de auto gezeten, ze zijn wat heter. Hé, heel dicht. Te gek. En er zijn ook wedstrijden bij waarbij we dus allemaal hindernissen hebben. Dat is hier, dat noemen ze dan praktijk. Dus dan moet je ze over een bruggetje en een sluisje in die pen. Dan ben je echt samen met die hond aan het werken. Dat is zo leuk. Trouwens, jouw wederhelft is nu even buiten gehoorsafstand. Is hij een talentje? Ja, want hij heeft natuurlijk de basis van het dressuurrijden heel erg meegekregen. Kon hij ook heel goed. Hij zat zo'n beetje tegen de top aan. En dat neem je ook mee met het werken met de hond en de schapen. Hè. Dat blijft zo. Het omgaan met de dieren en het rustig blijven. En bedenken van hoe kan ik het verbeteren. En ook als hij het wedstrijdveld oploopt, dan heeft hij van tevoren al bedacht van dit is mijn plan, zo en zo ga ik het doen. Ik heb plan A en eventueel plan B of C. Hij heeft van tevoren al bedacht van ik ga het zo doen en zo doen en zo doen. Daar komen ze! Dus, en dat was met de paarden ook. Hè. Er zit heel veel rust en training en bedenken hoe je het kunt verbeteren. En dat kan hij heel goed. Dus de tactiek is ook belangrijk. Je moet een plan hebben. Zeker, absoluut. Je moet niet zomaar op de veld lopen van ik stuur hem een keer omheen en dat is het. Nee, dit ga ik vandaag oefenen. En de volgende keer dat weer. Hoeveel commando's zijn er met het fluitje?
heel veel. Dus naar rechts, naar links, stoppen, liggen, lopen, walk-on. Hier komen, dadaloo, dat is terugkomen, langzamer lopen, harder lopen. In het begin leer je het op de stem en dan uiteindelijk ga je het fluitje erbij gebruiken. Waarom? Hoe hoger je komt, hoe verder de afstanden ook worden. Afgelopen zaterdag is hij nou een wedstrijd bij Rotterdam geweest, in Maasdam. En dan was de afstand ongeveer 450 meter. En dan kun je niet meer met de stem bereiken. Dus dan ga je met het fluitje werken. Het blijft een geweldig schouwspel. Dank je. Ben je tevreden over hoe het ging? Ja? Kijk hem. Ja, wij hebben er geen verstand van. Het zag er perfect uit. Hop. Kijk, daar zit er nog in. Great job, lad. Nou, het is wel met dit soort honden, je kan ermee gaan fietsen en met balletjes gooien en andere dingen gaan doen. En dan komen ze thuis, zitten ze nog vol energie. En als ze hier 10 minuten gewerkt hebben, dan zijn ze s'avonds lekker rustig. Ja. Ze moeten echt opdrachtjes uitvoeren. Daar zijn ze voor gemaakt. Ja, als je het niet doet, dan gaan ze ook gekke dingen doen. Hè? Ze gaan bijvoorbeeld achter auto's aan drijven of fietsen of ze gaan wat slopen. Ja. Dus ze moeten bezig zijn in het hoofd. Dat is met sledehonden ook, hè? Daar moet je mee werken, anders dan... Ja. En zo worden ze gewoon gestoord.